Deze squallen is uit de kunst. Nou, ben benieuwd. Voor Ik Ben Benijd is uw panel alle dagen op zoek naar cultuur in Friesland. Goedemorgen. Waar binnen wij hier belangen? Kunstacademie Friesland. En jij gaat even in de les etsen. Oké. We hebben hier etsen live. Dus hoeft helemaal niks te kennen. Oké, Dat is mooi. dat is heel. Sure, als dit er heen luistert, we hebben een mooie doorzichtige etsplaat voor je. Dan zoest het zelfs inkrassen kennen. Wat je krassen wordt zwart, dus wat je zwart is, maak je Ja. krassen zijn Zo eerst de contouren waren. Ja. Ik heb die BM net in eerste instantie. Nou, die staan er wel, hè? Ja, ik dacht wel eerst die tour met Cirkel door. Ik ken dit daarna. Boukje had hem al inenken. En die heeft de plaat al een beetje weer uitvagen. En dan komt dat hinder, maar die ruut eruit. Je staat mooi, hè? Ja, het heeft net mijn interesse dus nu op nota. Maar dat ik dit zou doen, vind ik het wel erg leuk. Ja, dat komt de toeren nog. De Martini tour. Een beetje bewolking is ook wel leuk. Ja, dat op zich, ja, fantastisch. De ene is aan de binnenkant heb ik wel getekend, de andere kant heb ik alleen maar de buitenlijnen getekend. Oké. En nu ga ik het meer in het donker en in het wit doen. Het is mooi midden. Heel rustig draaien, maar maar is nooit stoppen. Juist. Juist. Nou, Top. Nou, Nou, doe. Zo gezegd. dat is zelf maken. Die eerste ets. dit is mooi. Nou, heren. Veiligje. Ja. Dit is echt mooi. Nou, is het mooi of net? Ja, super. Hij mag nou nog wel signeerd worden, hè? Ja, natuurlijk. Zit resultaat. Jou zit er net op voor een cursus van 4 weken. Nou, misschien wel. Nee. Ik denk dat ik dat maar wil doen. Nee.